Oké, mensen, de jury is er eindelijk uit. Het was een hele, hele close call. En er waren echt bands nek aan nek was het. Dus ik zal kort een praatje houden en dan de jury voorstellen. En ik wou wethouder Mos ook even aan het woord laten over deze avond. Ik wil even de sponsoren bedanken. De gemeente Dordrecht, PopUnie, Music Support Zuid-Holland, Wantijpop, Feedback Key Music, Poppodium Biblo en Popcentrale, V&D Neon, Photon Imagine, The House of Music, Dollars en Magin zonder van fotografie. Oké, dat was deel 1 van de 4 avietjes. Ik wil applaus voor Licht Patrick, Geluid Bas Anouk, Stage Kevin, Remco, Rowan, Projectie Dennis, DJ Bert, Organisatie Geert, de barmeisjes, de barman en de portiers. En natuurlijk jullie, publiek, bedankt voor het blijven. En de avond was natuurlijk niks zonder de bandjes. Timeless Hour. The Mitchell Family, Scapiz, Special Steve, and From Heaven's Expelled. Oké, in het kader van culturele ontwikkelingshulp wil ik jullie voorstellen Jasper Mos, wethouder. Als je liedjes zingen gaan we niet doen. Ik ken mijn beperkingen. Ik ben ontzettend trots. Ik ben ontzettend trots dat het hier vanavond zo vol staat. Bandboost heeft een aantal jaren in een dipje gezeten. We zijn natuurlijk druk bezig geweest met de ontwikkeling van het energiehuis. Afgelopen jaren zaten we in een opgaande lijn. En ik ben ontzettend trots op dat de voorrondes steeds uitverkocht zijn. En dat jullie hier vanavond ook weer zijn. Ik zou zeggen, een talentontwikkeling is absoluut iets om werk van te maken. En het gemeentebestuur is er in ieder geval heel trots op dat we dit podium hebben. Dat we de faciliteiten hebben. En dat we jullie als publiek hebben. Ik zou zeggen, op naar de uitslag. Jasper Mos, dankjewel. Oké, we gaan door naar de juryvoorstelling. De voorstelling van de jury. Peter Paul van den Hout van Velvet Music. Francis Pronk van de PopUnie. Herman Hofman van 3FM. Ronald van Maren van Eye Against Eye. En dan gaan we naar de juryvoorzitter. Jasper van Dorp. Van Leptones. Jasper, wil je naar voren komen? Dan gaan we de uitslag bekendmaken van 3, 2, 1 en de publiekswinnaar. En we beginnen denk ik met de publiekswinnaar. Jasper, wie is de publiekswinnaar van vanavond? Ja, dat is eigenlijk heel simpel. De publiekswinnaar is de winnaar waar jullie voor gejuicht hebben. En dat is Timeless Hour. Kom even op het podium. Timeless Hour, kom het podium op. Voor de foto met de prijs. Staan. Nee, jongens, blijf lekker op het podium staan. We willen alle winnaars van 3, 2, 1 ook op het podium. Dus we gaan tenen krommend en nagelbijtend door naar de bekendmaking van de nummer 3 van vanavond. Jasper, wie is vanavond? De prijzen? Welke prijzen? Oh, ja. Ik zou toch bijna vergeten wat ze kunnen winnen. Ah, ik heb het al. Nou, de publieksprijs was een backdrop voor V&D Neon. De derde prijs, of de derde plaats, is een optreden in de Popcentrale plus 3 gratis oefensessies. Zo is die goed, hè? Jasper,
Wie is de nummer 3 van vanavond? Hiervoor wordt al geroffeld. De nummer 3 is een band die ons 20 minuten lang ontzettend heeft geboeid, gewoon door een originaliteit. En dat is Special Steve. Zijn jullie er nog? Op het podium. Special Steve, kom op het podium. En neem je prijs in ontvangst. Zijn jullie er nog, jongens? Special Steve? Ah, zijn er. Zie je in de buurt de Mac? Linksaf en dan rechtdoor en dan de waterbus volgen. Oké, het wordt allemaal spannende mensen. Welke van de favorieten gaat we de tweede plek in beslag nemen? Jasper. Oh, wat zijn de prijzen? Ah. Optreden in Bibelo, 5 gratis oefensessies van de Popcentrale. En House of Music bom van €100 voor de nummer 2 van vanavond. En Jasper. De nummer 2. Ja, de nummer 2 is een band die vooral opviel vanwege hun muzikaliteit. Dat was een close call. Muzikaliteit, uitstekende songs. En de nummer 2 is geworden Rizzo Family. Kom op, kom op. De Rizzo Family, geef ze een applaus. We zijn op het punt gekomen dat het serious business wordt. Want de prijzen zijn echt vet van de eerste plaats van de Piblo Band Boost. Een optreden One Type Pop. Popstage van de Popcentrale. 2 dagen opname bij ProSound. Fotoshoot van Photon Imagine. En een Key Music waardebon van maar liefst €250. Jasper, kom naar voren. Fluister het in mijn oor, wie heeft er gewonnen vanavond? En de winnaar van de Piblo Band Boost 2014 is... Timeless Hour! Niet met bier gooien daar. Hé, hey, klappen.